Ja, er is in de JCN is er denk ik een jaar geleden of 1,5 jaar geleden is er iets moois begonnen. Toen zijn we begonnen met tekenlessen. En die tekenlessen die worden gegeven door een goede docent. En toen we daar de eerste resultaten van zagen, toen hadden we toch zoiets van hier moeten we iets mee. En ik weet nog wel, toen hebben we besloten onder aanvoering van onze 2 maatschappelijke werkers, Karel Martens en nog een aantal personeelsleden die vrijwillig meedoen, om het in het klein te gaan doen binnen onze inrichting. Nou, toen hebben we het voor genodigden op de luchtplaats, een van de luchtplaatsen gedaan bij ons. Nou, dat was zo'n succes. En naarmate die lessen liepen, kwamen er ook steeds meer mensen, gedetineerden, naar die lessen toe. Ja, ging de productie eigenlijk ook omhoog en ook de kwaliteit. Want er waren toch gewoon schilderijen bij, ja, die waren wel zo mooi. En toen kwam al vrij snel het idee van we moeten het nog een keer herhalen. En dit is dan nu de 3e keer dat we dit doen. En ik verbaas me er weer over. Ik kom hier binnen en het is gewoon lekker druk. Dus mensen vinden het ook heel leuk. En gedetineerden vinden het heel leuk om het te doen. Het is een stukje zinvolle dagbesteding. En naast dat we de onderwijs doen, zie je dus ook dat we heel veel talent binnen hebben. En talent is ook iets waar je naar op zoek moet. En dan vind ik het mooi dat mensen de kans krijgen om dat op deze manier te laten zien. Ja, je ziet emoties terug, je ziet stukjes van het eiland zie je terug in die schilderijen. Het is soms heel persoonlijk. En ik denk wel dat als mensen zelf ontdekken dat ze dat in hun hebben, of misschien wisten ze het al, maar is het door allerlei andere omstandigheden op de achtergrond geraakt, dat je er best iets mee zou kunnen doen als je weer naar buiten gaat, zeg maar. Hoeveel van de gedetineerden doen hier aan mee aan deze dagbesteding? Nou, ik weet het exacte aantal niet. Ik weet wel dat we heel klein begonnen zijn. En dat moest natuurlijk ook een beetje op gang komen. Maar dat zie je wel vaker. Dat als we iets doen, dan moeten mensen een beetje uit hun schulp komen. En de lessen worden steeds beter bezocht. En dat betekent dus dat we of de frequentie wat moeten verhogen of we moeten een wachtlijst hanteren. Maar mensen vinden het zo leuk. Dus die aantallen die nemen gewoon toe. Dus ik vooral schilderijen. Worden er ook nog andere dingen gemaakt? Ja, nou, kijk, er staan hier ook een aantal andere attributen. Armbandjes worden gemaakt. Je ziet iets met papier, was trouwens ook prachtig om te zien. Dat zijn die karaf, dat is van papier gemaakt. Een sieradendoosje van lucifers, dus het zijn allemaal hele creatieve dingen. Nou, buiten dat wij ook creatief bezig zijn, hebben we natuurlijk ook een stukje arbeid. En binnen de inrichting worden er ook tuinmeubels gemaakt van afvalhout en ander meubilair. Dus er wordt best nog wel wat geproduceerd. Wel op kleine schaal overigens, want we hebben niet zoveel ruimte. Maar ook daar zie je weer dat mensen soms vaardigheden hebben die zijn zeer verrassend. En in de toekomst, en dat doen we nu ook al een beetje, is het onderwijs en de arbeid is een beetje gericht op leerwerken en mensen skills aanleren. Dus binnen de inrichting gebeurt er op dat gebied ook nog wel wat. Hoe zit dat in de nieuwe gevangenis? Is daar rekening mee gehouden om dit uit te breiden? Ja, zeker. Omdat we nu al moeten nadenken, zijn we al een tijdje mee bezig. Van wat we in de nieuwe inrichting willen gaan doen. Hebben we ook onze visie op arbeid daarop gericht. We gaan, kijk, in de gevangenis is het zo dat je eigenlijk voor een deel verplicht bent om arbeid te verrichten. Nou, we hebben ook gekeken van wat hebben wij nou eigenlijk nodig hier op Bonaire. En we hebben onze visie eigenlijk een beetje verlegd op werken, leerwerken. Dat wil zeggen dat we wel iets aan arbeid gaan doen. Maar veel meer op het gebied van onderwijs. En dan moet je aan onderwijs denken in allerlei vormen. Maar met name om mensen gewoon vaardigheden te leren waar ze na de detentie iets aan hebben. En dan moet je denken aan timmeren, schilderen, allerlei praktische vakken, autotechniek.
Maar als het om onderwijs gaat, dan gaat het ook over hoe ga ik met geld om. Sociale vaardigheidstrainingen. Dus ja, het is echt meer gericht op onderwijs. En dit zal ook weer een prominente plek krijgen binnen onze nieuwe inrichting. Alles wat gemaakt wordt, schilderijen of meubels, noem maar op, wordt dat verkocht? Ja, dat wordt verkocht. En wij maken geen winst. Wat wij verkopen, dat steken we direct weer in de materialen. En zo kunnen we onszelf een beetje bedruipen. Kijk, we zijn ook geen productiebedrijf. Dit is ook iets, zo'n schilderij, dat duurt nog best nog wel even voordat het af is. En je ziet ook wel aan de prijzen dat er niet echt het meeste voor wordt gevraagd. Maar kijk, we vinden wel, de materialen die moeten er eigenlijk weer uit. En we vinden ook dat degene die het gemaakt heeft ook een percentage moet krijgen. Want die heeft toch zijn hele ziel en zaligheid erin gelegd. Dus dat is gewoon een faire deal volgens mij. Ik ben heel erg verheugd dat we dit weer mogen doen. En ik ben ook ontzettend blij dat er zoveel mensen op afkomen. We hebben van mijn collega's heb ik begrepen dat we iets meer gedaan hebben aan het promoten van deze gebeurtenis. Nou, dat zie je ook wel weer terug, want ik heb zelfs toeristen rond zien lopen. Ja, dat is toch wel leuk. Dus ik zou dat heel graag in ere willen houden. Dus er komt nog wel weer een expo, denk ik. Kun je zo verklappen wanneer of is dat nog onbekend? Nou, dat moeten we nog even onder ons houden. Kijk, er moet dus weer van alles nieuw geproduceerd worden. Want ik zie overal wel bordjes verkocht op staan. Dus er is best wel wat weg. Dus volgend jaar in ieder geval ergens.